Goedenavond, hier zijn we weer met de Tok Tok Show. Het programma voor mensen die hun ei kwijt willen. En vanavond is onze gast Harry Vermegen. Hallo. Rechtse satire, kan dat? Ja, ik ben alweer weg. Doei. Nee, blijf nou toch even zitten. Nee, alsof linkse humor zo leuk is. Altijd even spits in adrem. Ja. Zeg, ik zeg Marcel van Dam, Rob Oud, wat zeg jij dan? Tot ziens. Hé, Harry, blijf nou toch even zitten. Ja. Zeg, ben je daar veel meer gaan verdienen? Hey. We hadden afgesproken dat je leuke vragen zou stellen, man. Oké, er komt nu een leuke vraag. Ja. Heb je er echt geen moeite mee dat Pisa Verona is geworden? Wil je echt weten wat ik daarvan denk? Ja. Wil je dat precies weten? Heel graag. Nou, daar gaan we dan. Daar staan onze jongens in het geel, links in dat prachtige geel. En dit zijn de jongens van Pisa in dat zakkerige blauw. En daar een hele goede professionele overtreding van onze jongens. Dit is de tweede wedstrijd in de kwartfinale van de Italiaanse beker. De eerste in Verona hebben wij gewonnen met 3-0. En Pisa staat nu voor de onmogelijke taak om onze jongens uit de beker te knikkeren. En deze bal, ja, heel goed, heel cool naast gekeken. En dan deze vrije trap voor het saaie Pisa. Expres hebben ze veel te weinig licht op het veld gezet. En ze hebben natuurlijk zelf weken in het donker geoefend. En vandaar dit doelpunt. En daar Preben Larsen, onze ster. 10 keer beter dan Kieft. En met Denemarken op weg naar de wereldtitel. Zelfs in dit donker weet hij de lat nog te vinden. Schitterende bal. En dan krijgen we zo weer het aloude probleem van de Italiaanse thuisfluiter. Hij zal nooit een strafschop geven aan een bezoekende club. En dan de tweede helft. Hier, deze vrije trap. En als u deze goal kan zien, dan kan ik het ook zien. Want bij dit armoedige Pisa nemen ze het begrip avondwedstrijd wel iets te letterlijk op. En hier Kieft. Oh jee. Nou, wat gaat hij doen? Och, wat een treurig breedtepaasje. En onze generaal Rinus Michels heeft terecht gezien dat hij niet in het topvoetbal thuis hoort. En daar gaan we weer. Onze jongens. Preben Larsen natuurlijk. Schitterend. Ai. En ook hier weer dat probleem van de thuisluiter. Opnieuw geen strafschop. Schande is het. Preben Larsen weer. Ai, smerig neergehaald. En dan probeert hij die van Pisa overeind te halen. Heel sympathiek van Preben Larsen. Een hele intelligente jongen. Die natuurlijk geen rotzooi wil in een uitwedstrijd. Die begrijpt dat hij zich netjes moet gedragen. Maar wat gebeurt er dan allemaal? Preben legt uit wat hij gedaan heeft. Inderdaad niks. Handjes omhoog. En dan gaan we met de camera naar links. En daar zien we nog altijd die Italiaanse Koen Flink. Die een aflevering van Het Wassende Water speelt. Hem maar nou toch eens op. Met die vervelende Pisa-humor. En wie komt daar het beeld binnensprinten? Dat is onze steun en toeverlaat. De sympathieke mof Briegel. Hij neemt het natuurlijk op voor Larsen, want hij weet wat er aankomt natuurlijk. Geel en een rode kaart. Belachelijk, een schande. En tegen dit soort praktijken zijn wij natuurlijk niet opgewassen. Wij keerden Pisa de rug toe en gingen vrolijk op weg naar Verona. Want wij bekeren lekker door.